grenscontrole. Volgende, alstublieft. Kom naar voren. Hallo, hier is mijn paspoort. Wat is het doel van uw bezoek? Ik kom voor een studieprogramma. Hoe lang blijft u? Ongeveer 3 maanden. Heeft u een retourticket? Ja, hier is het. Waar verblijft u? Ik heb hier een hotelreservering. Kunt u de bevestiging laten zien? Ja, 1 moment. Hier is het. Heeft u genoeg geld voor uw verblijf? Ja, ik heb een bankafschrift. Laat het mij zien, alstublieft. Alstublieft. Uw visum is geldig. Dank u, ik was een beetje zenuwachtig. Is dit uw eerste bezoek aan Nederland? Ja, dat klopt. Hoe lang is uw studieprogramma? Ongeveer 3 maanden. Alles is in orde. Echt? Heel erg bedankt. Wacht even. Is er een probleem? Nee. Welkom in Nederland. Dank u, fijne dag. Inschrijving bij de gemeente. Volgende, kom binnen. Heeft u een afspraak? Hallo ja, ik wil mij inschrijven op dit adres. Heeft u uw paspoort? Ja, hier is het. Dank u. Heeft u een geldig visum of verblijfsvergunning? Ja, het staat op deze pagina. Goed. Heeft u een bewijs van adres? Ja, hier is mijn huurcontract. Laat eens zien. Getekend door de verhuurder. Perfect. Heeft u ook uw geboorteakte? Ja, ik heb het origineel en de vertaling. Heel goed. Heeft u het formulier? Ik ben begonnen, maar ik begrijp nog niet alles. Geen probleem. We vullen het samen in. Dank u, ik heb een beetje hulp nodig. Uw volledige naam, alstublieft. Joris Bakker, Geboortedatum. 12 maart 1995. Wanneer bent u verhuisd? De eerste van deze maand. Had u eerder een adres in Nederland? Nee, ik woon hier voor het eerst. Wilt u hier en hier tekenen? Klaar. Is alles goed? Ja, ik kijk even. 1 moment. Ik ben een beetje zenuwachtig. Alles is goed. Hier is uw bevestiging. Is dit het bewijs van inschrijving? Ja. Uw BSN komt per post binnen 5 dagen. Heel erg bedankt. Sorry, wat is een BSN precies? Het is uw burgerservice-nummer. U heeft het nodig voor werk, belasting en verzekering. Oh, ik snap het. Dank u voor de uitleg. Graag gedaan. Fijne dag. Telefoontje over BSN. Hallo, ik heb een vraag. Hallo, hoe kan ik helpen? Ik heb mijn BSN nodig. Oké, wanneer heeft u zich ingeschreven? Ongeveer 2 weken geleden. Normaal heeft u het al gekregen. Ja, maar ik heb geen brief. Oké, ik kijk uw gegevens na. Dank u, ik heb het nodig voor werk.
Eerst moet ik uw identiteit controleren. Ja, natuurlijk. Kunt u uw volledige naam zeggen? Leon Fischer, En uw geboortedatum? 22 mei 1993. Dank u. Kunt u uw adres bevestigen? Ja, het is Groenstraat 12, Amsterdam. Dank u, een moment. Ik kan niet lang wachten, ik heb het echt nodig. Ik snap het. Ik kijk even. Ik zie een klein probleem. Wat voor probleem? Uw straatnaam staat verkeerd in het systeem. Oh echt? Dat is een probleem. Ja, de brief ging naar een verkeerd adres. Kunt u dat nu oplossen? Ja, ik maak het meteen goed. Moet ik langskomen? Nee, dat is niet nodig. We sturen vandaag een nieuwe brief. Dat is fijn. U krijgt hem binnen een paar dagen. Oké, ik wacht erop. Goed, hij komt snel. Nu snap ik het, dank u. Graag gedaan. Fijne dag. Afname van biometrische gegevens. Goedemorgen. Kom binnen. Heeft u een afspraak? Goedemorgen. Ja, ik ben hier voor biometrie. Uw naam, alstublieft. Bram Jansen. Mag ik uw paspoort zien? Ja, hier is het. Dank u. Ik kijk uw gegevens na. Oké, ik wacht. Ik heb uw gegevens. Vandaag doen we biometrie. Wat moet ik doen? Eerst maken we een foto. Kijk naar de camera. Moet ik lachen? Nee, een neutraal gezicht. Niet lachen. Oké, ik blijf serieus. Goed, de foto is klaar. Dat ging snel. Nu uw vingerafdrukken. Leg uw rechterwijsvinger op de scanner. Zo? Ja, goed. Nu de linker. Het systeem heeft ze opgeslagen. Wat is de volgende stap? Teken uw naam op dit scherm. Klaar. Zijn we nu klaar? Ja. U krijgt bericht als uw kaart klaar is. Dank u. Ik maak een afspraak om het op te halen. Dat klopt. Fijne dag. Bankrekening openen. Hallo, hoe kan ik u helpen? Hoi, ik wil een bankrekening openen. Heeft u onze app al of wilt u hier beginnen? Ik heb de app geprobeerd, maar ik heb hulp nodig. Ik snap het. Mag ik uw paspoort en BSN zien? Ja, hier is mijn paspoort en mijn BSN-brief. Perfect. Wat is uw adres? Ik woon op Groenstraat 12. Heeft u een huurcontract? Ja, hier is het. Dank u. Ik scan deze documenten in het systeem. Oké, neem de tijd. Alles is goed. Is deze rekening voor uw salaris? Ja, ik heb het nodig voor werk. Duidelijk. U krijgt binnen 24 uur een e-mail om uw app te activeren. Oké, dat is goed. En de bankpas? Uw bankpas en pincode komen apart per post. Komen ze samen? Nee, voor veiligheid komen ze op verschillende dagen.
Oké, ik snap het. Als u de pas heeft, kunt u Tikkie en iDeal gebruiken. Goed, dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Fijne dag. Zorgverzekering regelen. Hallo, hoe kan ik u helpen? Hoi, ik wil een zorgverzekering. Heeft u een BSN en werk hier? Ja, ik heb allebei. Goed. In Nederland is een verzekering verplicht. Ja, ik wil de basisverzekering. De basisverzekering betaalt de huisarts en het ziekenhuis. Hoeveel kost het? Het is ongeveer €150 per maand. Begint het vandaag? Het begint meestal vanaf uw inschrijfdatum. Oké, wat is eigen risico? Dat is de eerste €385 die u zelf betaalt voor zorg. Ik snap het. Is de huisarts gratis? Ja, de huisarts is altijd gratis. Goed, kan ik nu tekenen? Ja, teken hier op het scherm. Klaar, wat gebeurt er nu? We sturen de polis naar uw e-mail. Krijg ik een pas? Meeste bedrijven gebruiken nu een digitale pas in de app. Oké, moet ik zelf een huisarts zoeken? Ja, u moet zich inschrijven bij een huisarts in uw buurt. Dank u voor de informatie. Fijne dag. Appartementbezichtiging. Hallo, welkom in het appartement. Hoi, dank u. Het ziet er mooi uit. Het is klein, maar heel licht. Ja, ik vind het licht hier fijn. De huur is €1200 per maand. Is dat inclusief kosten? Sommige kosten zijn inbegrepen, maar niet alles. Welke niet? Stroom en internet. Oké, dat is goed. Werkt u in Nederland? Ja, ik heb een nieuwe baan. Kunt u uw contract of inkomen laten zien? Ja, hier is het. Goed. Heeft u een BSN? Ja, ik heb het na inschrijving gekregen. Roken is hier niet toegestaan. Dat is goed, ik rook niet. Huisdieren zijn ook niet toegestaan. Ik heb geen huisdieren. De borg is 2 maanden huur. Dat is een beetje hoog. Dat is normaal hier. Ik snap het. Wanneer kunt u verhuizen? Vanaf volgende maand. We hebben meer kandidaten. We kijken alles na. Dank u, ik wacht. We nemen snel contact op. Goed, fijne dag. Afspraak bij de huisarts. Hallo, huisartsenpraktijk Groenstraat. Hoe kan ik helpen? Hallo, ik wil een afspraak maken. Bent u bij ons ingeschreven? Ja, mijn naam is Bram Jansen. Wat zijn uw klachten, meneer Jansen? Ik heb erge keelpijn en koorts. Hoe lang heeft u dit? Sinds gisterochtend. Heeft u al paracetamol genomen? Ja, maar het helpt niet veel. Ik snap het. De dokter kan u morgen om 11 uur zien. Kan ik eerder komen? Nee, we zijn heel druk. Is het een noodgeval? Nee, maar ik voel me heel ziek.
Dat is de eerstvolgende mogelijkheid. Oké, ik kom om 11 uur. Neem uw ID mee en meld u bij de balie. Heb ik mijn zorgpas nodig? Nee, we hebben uw gegevens in het systeem. Dank u. Tot morgen. Graag gedaan. Bel meteen als de koorts boven 40 is. Ik snap het. Tot ziens. Tot ziens en beterschap. Simkaart kopen. Hallo, hoe kan ik u helpen? Hoi, ik wil een nieuwe simkaart. Wilt u een contract of prepaid? Prepaid is beter voor mij. Goede keuze. We hebben een paar opties. Ik wil internet en bellen. Deze sim heeft 10 gigabyte. Dat klinkt goed. Het kost €10 voor deze bundel. Dat is goed voor mij. U kunt met PIN of contant betalen. Ik betaal met PIN. Dank u. Betaling is klaar. Hier is uw simkaart. Goed, dank u. U kunt hem in uw telefoon doen. Oké, dat doe ik. Wacht nog iets. Ja? Is er een probleem? U moet hem activeren. Oh, dat wist ik niet. We kunnen het nu doen. Ja, help me alstublieft. We activeren het nu. Het duurt een paar minuten. Goed, dank u. Nu kunt u bellen en internet gebruiken. Alles werkt goed. Dank u, fijne dag. Graag gedaan. Tot ziens. De grote papieren rompslomp. Volgende. Laat uw formulier zien. Hier is mijn formulier. Ik heb cactus loyaliteitpapier nodig. Cactus. Wat voor papier? Het is verplicht voor alle niet-cactusmensen. Kan ik het hier krijgen? Nee. Eerst heeft u een regenliefhebberbewijs nodig. Dit klinkt al vreemd. En ook een pantoffel-ID. Voor mijn pantoffel thuis. Ja, zonder dat geen proces. Waar krijg ik dat? In een ander kantoor, volgende straat. Wat hebben zij nodig? Uw cactus loyaliteit papier. Maar daarvoor ben ik hier. Ja, dat is het systeem. Dit is een cirkel, geen systeem. Volg de stappen. Welke stappen? 5 stappen. Heel duidelijk. Het is me helemaal niet duidelijk. Op donderdag brengt u een Latijnformulier. Latijn. Ik spreek geen Latijn. Kom dan volgende week terug. Dit is moeilijker dan een quest. Veel mensen zeggen dat. Oké, ik begrijp het. Ik heb 1 laatste papier nodig. Welk papier is dat? Een document waarop staat: geen papierwerk meer.